Yeah, that's me. Climbing over barbed wire. I'm really not supposed to be here, but I just couldn't stay away. You see that house there in the distance? That old farmhouse? They call it Bruegel. It's where my grandmother grew up. Sure, that was a long time ago, and the world has changed so much since then, but that farmhouse? It pretty much stayed the same. It was left behind, abandoned. Now, I really don't know any more details, but I do know a lot of its stories. My grandmother made sure I did. Tales of a time gone by that absolutely fascinated me all my life. So much even that this summer, I decided to visit the old place. To take some pictures. Who knows, maybe I could bring some of my grandmother's memories back to life. Good thing that front door was unlocked. Let's take some pictures. En dat is dan gelijk wel een noemen, hè, cuisineren. Dat is echt zo'n stoof dat je moet mee koken, hè. Want veel warmte geeft hij niet af. En wat waren die schaven voor? Die schaven, wel, dat kon er van alles zitten, dat moest warm blijven. Ik zal zeggen, dat Itakate zegt, dat zit erin en dan moet het warm, hè. Hier heb je een microgolf, maar toen was dat al gewoon niet, hè. Maar me geven het dak warm. Ik ging ik altijd mee horen en zo, en ik zei tegen onze paps. Zeg maar, dan zou ik toch ook wel eens een velo willen. Dan heb ik nog geen velo. Vorige keer toen, 16, 17 jaar zeker. Ja, nee, je krijgt een velo. Als je gedaan is, mee hoe. Zullen we wel zien. Allee, ik heb met zijn paps dan een velo kopen. Dan word ik blij, dat is zeker. Ik ben geboren op de Hoeve de Breukel. Heel gekend is dat, de Breukel. Als je zegt, oh, die van de Breukel. Ja, dat horen we wel. Nou ja, 1925 ben ik daar geboren. Those flowers are dying, but they can't have been here for a long time. I wonder who brought them in. Looks like the electricity is still working. I don't know. Dat al de woorden op de schaar, dat was de dingen bij de boeren. Schoon talen worden was gewoon op. Oh, that's a cool radio. Maybe I should just take it with me. Yeah, maybe take another picture. Oh, it's getting dark in here. I should turn on some lights. Yeah, maybe take another picture.
It looks like squatters have been living here or something. En dan dat met die schaar, dat ging tegen de muur, zo'n klok, hè, maar dan zo van die katten, wat noemen ze die? De Westwinster zeker, als dat. Of veel mensen hadden zo'n klok, wel hadden die ook. I don't know about that one. Yeah, maybe take another picture. Dan denk ik de Bert naast dikkel. Dat is juist als een pap, zeg. De Bert. Dat was ook zo'n ferme zweten, hè. Als hij 80 jaar was, hè, dan had hij nog haar. Dat was dat mogelijk. I don't know about that one. Dat was gewoon papa, dat was maar voor de schoorigheid. Dat werd niet meer gespeld. Ja, bij de mensen dan ook heel serieus, hè. Toen lagen we zo'n winkels niet van spelgoed, zal ik. Zeg, we hadden niet veel tijd voor te spelen, want we moesten werken, hè. We waren de oudste en de grootste. Ik en ons Bertha deed feitelijk die boerderij nog. Ik de keuken, altijd koken en eten maken. En zij de was, de strijk, al dat ik kwam bezien. Maar alle dagen met 12 man, hè. Dat was een schoenkamer. En daar stond een Leuvense stoof in. Daar kon ik al rondzitten. Zo'n langwerpige met een pot en dan je voeten kon opzetten. Maar de Leuvense die kon echt een plets verwermen, hè. Maar dat geen chauffeurs, hoor. I don't know. Vroeger was dat de grootste zijn, al die boerderijen. En zo'n hele karte. Dat is allemaal. Iedere boer had dat. Bij ons stond dat in het midden van de schaai, hè. Ja, een hele karte en dan twee kaanderjes met kees erin dan even. Zeg, zo was dat. En in die hoek stond een glazen kas. Dat was zo'n drawa. En daar stond een glazen kas in. En wat stond erin? Ook schoon dings. Glaswerk, servies, koffieservies, eetservies. Daar genoeg het niet aankwam, hè. Yeah, maybe take another picture. I don't know about that one. I don't know. En toen was hij naar de bios komen, waar hij is een mens van. Ja, chef. 40 jaar. En dat waren heel erg mensen, hè. En onze pap had dat horen zeggen. En dan zei ik, zou ik die wel kunnen gebruiken bij mij? En Jeffke, dat was de man van de kiekers, de knecht. Die vuurde de kiekers, die helde de eikens uit. En dat waren naar kiekers, hè. En ik weet niet hoeveel kiekers die hij een naam gegeven had. En die kiekers kende Jeffke. Kunnen jij dat geloven? En toch is het wel. Zeg, die riep erop. En die, dat was een tijdje om even te zien, want... Het is niet te geloven, hè. Oh.
I don't know. Was that the wind, or did somebody just shut that door? De staan in melkmachine staan we daarop. Dat was alleen op die moos. En waar is een moos? Een moos? Ja. Dat is een plets, was dat noemde ze de moos. Dat, dat was toen zo'n naam, de moos. Een stand noemde ze dat, dat je mee boterde. Dat was zo'n ding die je altijd rond ging je met stroa. De stand. I don't know. Yeah, maybe take another picture. Oh, look, it's a coffee grinder. I used to play with one of these when I was a kid. I don't know. I don't know. With any luck, I'm gonna complete my entire list. Wow, it's pitch black out there. Can't see a thing. En onze vrouw kwam ook af en toe bij ons helpen. Als het dust was en zo, ja. En in een tour, ja. Zijn we onze vrouw getraad. I don't know about that one. I don't know. Ja, Ray, gewoon op de pispot en 's morgens in de wc gaan kappen, bewatten, want de wc was bewatten. Dat was wel zo, Ray, de ferme pot, zo. Nou ja, ze waren wel er een stuk of drie, hè? Vier. Dat moest wel. Voor hem is dat een aardig, hij wil meegaan, is was allemaal normaal, hè? De rozenkraas, gelijk de paternoster. En elke 10 balkjes moesten dan aan onze vader lezen. En de witte balkjes, dan wees je groet. Zeg maar, dat was alle dagen, hè? Dat hebben we dat tegen, hè? Dat vonden we allemaal normaal. Dat was gewoon zo bij de boeren. Zeg, we zijn niet van deze tijd niet meer, hè? We sloegen niet over, alle zondagen hadden mis. En die kerk zat vol, hè? Op mijn 15 woon ik. Ik en ons Bertha was er op de 16. Wel hoorde het. Als René was ernaast, maar we hadden een jongen, maar wel als meisje. 15 en 16 jaar. En ik moest dan 15 wonen. Ik zat in mijn laatste schooljaar, maar ik heb het niet meer te doen. Hè.
Yeah, maybe take another picture. I don't know. Yeah, maybe take another picture. Dat was Bertha, dat was echt een moeder voor de kinderen. Dat is echt zo. Maar dat was een film. Oh. En dat was geen kapsel, hoor. Een bekwame vrouw. Als ze er niet was, dan zei onze vrouw altijd, dan moeten we dat vragen, hè. Als Bertha die regelt dat hier. Yeah, maybe take another picture. I don't know about that one. Even though the house is filled with these crosses, I'm pretty sure they had a lot more back in the days. Ah, dat was een wasvat met een trouwan, hè. De eerste die er woorden, hè. De woorden nog in een trekken, hè. En als Bertha ging de was altijd ophangen, hè. Maar alle betrouwen denk ik ook natuurlijk. Maar ik zeg het, dat hadden wel een rap zal het toen er een landtrekker was. Ja, hoe een verlossing was dat voor ons. Dat is zoveel volk. Maar Willen hadden twee paarden, hè. Een loper ook, hè. Ja. En een schoenen. Zeg, daar reken ik mee, hè. Lopen, hè. Van de Bruegel, toch helemaal van, hè? Zo heel een ronde, denk ik. En als Bertha zei altijd als Pie, hè? Die verongelukt die met die Pierre. Die had altijd schrik. Maar dat Pierre, die kende mentaal, eigenlijk, weet niet wat. I don't know. I think that's Saint Dimpna. Yeah, if I remember correctly, she's the reason why the people of Hale would take in the mentally ill and care for them. Just wish I had some audio of my grandmother talking about that. Yeah, that'll work. Was die al wel in een tijd? Een bassin. Een bassin op twee kleine stoelen, de grote ronde bassin. En dan vullen we weer een water en elk afzonderlijk, hier voor hier. Dat was dan al een dag worden bezig met die jong. Ja. Het is dan mee mijn zusters. Die vullen nog altijd aan. Ze hadden geen moeder meer. Dat ik en als Bertha worden. Als Bertha zeker. I don't know. Yeah, the graffiti might be amateurish, but I kind of like it. I don't know. Dat is mijn sterven, hè. Van dubbel longontsteken. En toen was
hoorde geen medicamenten van. Als ze toen de medicamenten had, hadden ze kunnen redden. Ja. En we hadden nog 3 kinderen die de fles hadden. En als ons moe aan sterven was, zat de kleinste in de fatuur net voor de bed. Van, allee, zo'n wazige beelden kan ik mij vaststellen, maar kan niet onderscheiden. Maar als dat nu zie, kan er helemaal niks meer van zeggen. En als de cel hij altijd geschreeuwd omdat hij ze niet gekend heeft. Als de cel was de jongste, dat was nog een echte baby. Kun je dat vaststellen? Yeah, maybe take another picture. Well, that's the grungiest recliner lazy boy I ever seen. Oh, these old stairs really aren't made for somebody my height. Yeah, maybe take another picture. Oh, I really hope it's not blood on the table. En spekvat noemden ze dat. Zo gemetst in beton, hè? En dat als je verder geslacht, hè, dat werd daar gedaan, je zaad. Dat was alleen als je verder kapot bent. Dat hadden alle boeren strak, ja. Toen was er geen ijskastel. Als mijn moeder slecht is, dan is die gestorven. En daar word ik en als Bertha op de opvoeders ervan geworden. Want als Bertha was 16 jaar en ik word 14. Als Bertha deed de was en ik deed de keuken. Altijd eten maken. Lanterens en lampen van die oude lampen, dan moesten ze wel eens s'avonds mee verlichten. Jaren aan een stuk. En toen kwam er eindelijk al een trek. En dat was een grote redding, zal. Ik weet dat nog als ze die gingen leggen. Hè. Nadat we die al een trek hadden, hebben we wel dat heerlijk opgekast. De muren schoon behangen. Gezelliger. Maar met mijn dalgen zelf gedaan, hè.
All right. That should do it. Let's get out of here and make do with what I have. Why are all these doors locked all of a sudden? Whoa. Isn't that door supposed to be locked? Huh, that water pump looks exactly like the one that we had at my parents' house. Dan morgen het zijn we morgen aan het melken. Ik in ons verte de koe. Hoe dat was. Dat is 7 uur. En dan die van de kolonie, hè, de naaste. Die moest altijd helpen het melken dragen. En die zei zo in één keer. Naast rieten zien ze zitten. We komen alle go. What was that? I don't remember recording that. Alle godutsen uit de kolonie. Oh shit. There's someone there. Whoa! Zaten op die wei in de grote schouwkelder, hè. Maar die was maar een meter breed. Zo feitelijk de grijp in met zijn zaad op en waar Russen gras. En om daar geen thuis in te blijven, hè. Want, zijn we toen als schuur in brand geschoten. Dan komen ze bij ons stal ingevlogen, hè? Een Duts of 10, dat met een vrouw hoe je verschiet. En hier pakte mij met mijn nermen en die zei: kom eens ik met. Ja, ik moest met hem meegaan, hè? En dan zei: kartoffel en zwiebel. Maar zwiebels wist ik niet wat dat was, hè? En dat was Johan. Maar kartoffels, dat wist ik, dat waren pataten. Zwiebels aan de kartoffel. De Johan kussen en bakken het met de kartoffels. Voor 12 man. Voor 12 man. Ja, ik bakte die, hè. En de pan groeit vol.
eens op tafel zetten. Wat zie ik? Ik zie dat ik maar hier een soldaat ben. En dat was die dat je zei, hè? Dan komen ze bij ons stal ingevlogen, hè? Een Duits of tien, dat met een vrouw hoe verschiet. En hier pakte mij met mijn nermen en die zei: kom eens ik met. Ik moest met hem meegaan, hè? En dan zei ik kartoffel en zwiebel. Maar zwiebels wist ik niet wat dat was, hè. En dat was Johan. Maar kartoffels, dat wist ik, dat waren pataten. Zwiebels aan de kartoffel. De Johan kussen en bakken het met de kartoffels. Voor 12 man. Voor 12 man. Ja, ik bakte die, hè. En de pan grew vol. Op tafel zetten. Wat zie ik? Ik zie dat ik maar hier een soldaat ben. En dat was die dat je zei, hè? Servie. Die frette die hele op. Alleen. Zeg, kun je dat aannemen? Dat is echt gebeurd, hè? Oh, good. That's a door I came in through. Let's get out of here. What the? Good. Dat was twee stil, hè? En dat gaat dus echt direct dat over, want... Je krijgt echt gaas binnen, hè. En we hadden dan niet meer water en doekjes, hè. Voor zo'n water om onze mond te doen, hè. Voor verse lucht. En ik trek de deur open, hè. Zak ik, kak ik kostuums. En ik zeg... De Engelsen zitten bij de groene in de kant. Geef ons eerst de tosses en justie. Het zijn de Engelsen. Ik heb het goed gezien, allemaal kakke customs. Ja, ze, maak dat gerust, zei ze, en doe de deur terug dicht.
we zaten 5 minuten erin. Ging de deur open. Oh, wat dan? De Engelsen. 2 Engelsen en nog een ander. En die Engelsen, hè, die smeerden chocolade. This is not real. En ik weet nog hoe we worden aan melken en 3 Engelsen. Joseph, Cyril en Paddy. Vergeet het, doe het. Dat was dan de nacht, hè, worden die al bij ons. Dat zijn er s'morgens worden ze nog. En Joseph ging mee melken. Een Engelsman, hè. En die brachten van alles binnen. Bloem, chocolade. En als jong, weet je wat die deed? We hadden boven tomaten liggen, hè. En die werpen de tomaten naar de Engelsen, dat hadden ze gegeven, hè. Voor het eten, hè. En kregen ze zelfs chocolade. Dan moesten ze daarmee lachen, maar ze hadden gegeven tomaten zonder. En melk ook, en dat dronken ze ook gegeven, hè. En ja, vis van de koe. En de Paddy, hè, dan kwamen er Engelse vliegers, hè, met honderden, hè. En de Paddy zei, oh, mijn broeder. Had 2 broers die piloot waren. En 1 zuster van hem was gestorven onder de oorlog in Engeland, hè. Had hem tijn van gekregen. We hadden een kastrol melk gezegd, hè? Dat is ook nog straf. En we willen gaan melk drinken, hè? En die Duitsers, die schoten door de deur, door de kastrol en zo door de kas. En melk al lag over de tafel. Toen hebben de Engelsen bij ons nog gezeten, hè? En s'avonds hadden ze batons whisky. En daar was zo'n officier ook bij. En Paddy en Joseph, ja, we kennen er Cyril, die van aan. En die, ook moet drinken, hè. Ze moet die weer zat. En na, zijn schok, chefke, onze paps, zo zat ze weer.
En ik vlieg erheen en ik zeg, zei jij nou zot om doen of wat is dat? Ik zeg, nou zitten we wel hier met niks als zat te venten. Ik zeg, wat gaat hier gebeuren? What the, no! That's my grandfather in his flat cap. What is going on here? Moet je nog versier moest die aan de kamer hebben, voor hem, hè? Maar voordat hij boven ging, deed hij zijn revolver af en likte de mop en hij liet zien dat hij gelaag was. Alles, hè? Maar alleen als we maar hebben, op de grond, voor de kast, ik weet nog goed. En als een simmer, zei dat liggen, hè? En die dader met de voet, die revolver, onder de kast. Ik kwam hier zo zat als een zwijn beneden, zijn revolver, een miste die. En dan zo simme wees. Hij pakte de revolver, hè, en hij gaat terug boven, naar zijn revolver. En als een vrouw, hè, ja, ik verreed hem als een vrouw, die je gaat zien, hè. En ik zie je nog stil, ik heb nog zo'n gezin, blijf daar op weg. Die officier schaart zichzelf vast en dan zette die revolver op onze valse borst, joh. En wel riep door de venster boven, de officier wil schieten, paddy. Schiet je grootvader niet dood. En direct worden die binnen, joh. En die vlogen naar boven en die scharen hem vast, hè. En we zeiden, ja, onze vrouw kan niks te meer zeggen. Zo bleek als een lijk. Die was in shock. Zeg, die is echt aan de dood ontsnapt. En altijd kwamen die neffen als het die kolonieën. En dan zongen die ontweer varen tegen Engeland.
Dat ken ik nog goed zo. En toen was, toen is dat het vechten gaan beginnen, hè? Helemaal gewoon rap in de pieren staan liggen. Dan beginnen ze gewoon te schieten, hè, jong. Van haar weet ik daar zo. En dan gingen die kogels, hè. Die gingen schoon. Dat dat hier de schotten was van de kogels. En dan lopen we wat onder. En toen hebben we gezien, met lezen dat zak van berouw, wat naam moeten we staan. Dan hebben ze als schuur in brand geschoten. De chef heeft dat gezien. Recht naar de vorst van de schuur. Hè. En dat zat gewoon. Oh, met mijn woens willen gaan. Natuurlijk, die branden gelijk de ketter branden die op. Hè. Alles dat er is toen. Er zat nog een verken in mijn klein dorpjes. Al de machinerij, de dustmul. Alles opgebrand. Die smerige kloetzakken hebben alles vernield. Kom. Ja, met me mee. Ik was Bert. Oh, ik was maar 29 jaar. En ze stierf. En verlaten ze altijd tegen mij, de dokter. Dat was Bert dat gekregen heeft van de schrik. In die schakel en weet die klein mannen dan ook. Oh, Bert. Het is veilig. As I left the farmhouse, I try to make sense of it all. Were the events that happened to me that night real, or just some bad dream? Honestly, I don't think it really matters. What matters is that we will never forget. All these stories took place such a long time ago, and they've become easy to forget, as if nothing ever happened. The real Bruckel farmhouse, well, it has long been renovated. A new coat of paint covers up everything and makes it hard to imagine for people like me. You see, my generation never knew any real terror. We never went long without food, water, without air. We never saw our loved ones taken away, uncertain if you would ever see them again. We never saw people slaughtering each other in our backyards for the benefit of warmongering politicians. But I do know people who have. My grandmother and pretty much everyone she knew when she was just a teenage girl. She never really had any say in how her life would unfold, and each of the stories in this game really happened to her. Her childhood home is forever tainted, and no amount of pain can change that. Ik kom uit heel mijn beste meneer, kijk mij zo niet.
Friese dorp, onthoud dat voortaan. Bij ons zijn de mensen warmhartig en gelijk je nergens ontmoet. Ik kom uit Geel, meneer, en daar is het goed. Waarom die glimlach om je mond, waarom zo glimmen? Lach je met mij misschien, omdat wij de zieken beminnen? Zonder te blozen ga ik mijn weg en het moet mij handhaven. Mijn dorp is een pareltje dat schittert op is aan. Dat vergeten nooit, een heel leven draagt het mee. Dat wel een meegemaakt hebben. Oh.